Korallen, tjoeken en Belle. Hey korallen. Hey Belle. Hey. Hallo. Hey Blomke. Hey. Hey Bella. Hey. Would you know her mom isn't there anymore? Don't know. Die is op. Die is op. Die is op. Hey Daisy. Doe maar. Randy. En Spidey. Daisy. Ja, ja. Die is nog heel. En die ben ik nog best wel. Ze een bakstikken natuurlijk. Nou, zo leuk die hinders. Daisy, Piet, Glendy en Mario. En Spidey is dit jaar. Ik denk dat hij buikpijn heeft. Dus belangrijk vind ik dat hij beweegt. Dus ik heb wat van.
Well, this was my plan. He's moving. Oh, be careful. What should I see? Oh, hier moet ik goed worden. En was dat we... Oh, dat is altijd lekker. Ja, ja. Reisie en Spidey. Hey. I hope he had a very busy night, so he's asleep now. Or he has a lot of pain in his stomach. But I don't think so. He has eaten enough. Oh no. That can be signs of colic. Stretching with his front leg, with his hind leg to his belly. I don't hope so. Rijntje. This is my first ride again after losing Queen Uniek, but it is a bit strange. I love riding Rijntje, but I did love riding Uniek too, so I will miss that. Rinske op skittel. Djoeke, Rijntje en Mathilde. Hey Roin. Op wie zit? Op Uniek. Blomke en Sally. Hey. Hallo. Hey Sally. Oh.
Wat lief. Sally, blijf maar even staan. Hallo? Hey! Hey! Belle en korallen. Hey. Oh, Rijntje without Uniek. Strange. Oh, wat leuk. Maar Rinske, het was voor mij. Ik heb wat kregen Ja. van Miranda. Dat is maar van daar, ja. Vet leuk. En dat heeft ook een maatje maar reizen, dus daarom steen wij even bij reizen. Kan je nooit vertalen? Hallo? Oh, that's you, Reisy. You look just like him. Yeah. That's Reisy. Beautiful. Thank you. Reizen, die likes it also. Yeah. You like it? This is a letter from Happy Soap.
And I hear her name is Miranda. Yeah. What is this? Yeah. Because Miranda is a girl who's working with Renske, and she says she had bought a Slijg model, and she painted it just like Rising Star because she's a big fan of him. Yeah. This is a blanket with his name. So, a beautiful blanket and a halter. Oh, I'm curious. Yeah, you too. Can I eat it? Or I think. Yeah, that's what Nick always said. Can I eat it? Oh, perfect. A mini ricey. Yeah, this is oh, this is you. Yeah. Oh, die moet even plekken. Well, I think it's perfect. Oh, and his black dots on his hind quarters. Oh, I really like it. Bedankt. Bedankt Miranda. Kijk naar de binnenkomst. Kijk nu al, dames en heren, naar de verheven drafmomenten van deze bloedmooie Wilke 530 Triple A. Met Amazone Masha de Vries, Dijkman. Jonge hengst, 6 jaar. Kijk eens naar de bouw van deze hengst. Hier weer schitterend front. Fok bij de familie Ludema, Witmarsum. Jurre 495 is de vader, de multikampioen. Dan Jisse 433. Willy Ludema, Witmarsum, de fokkers. Bezit van stal Chardon en H.J. Niemeyer. Wilke was de verrichtingstopper van het Centraal Onderzoek. Zadelproef 87, penproef 88,5, 85,5 en de tuigproef 93 punten. Even genieten, dames en heren. Mooie opwaartse bewegingen van Wilke.
hebben een paar hengsten in de lange lijnen gehad. Het is toch ook wel mooi om zo'n hengst hier onder het zadel gepresenteerd te zien worden. In dit geval door top Amazone Marcia de Vries Dijkman. Dames en heren, applaus voor Hielke. 5-3-0. Ja, Marcia, kijk even om je heen. Heel veel fokkers. Het was net 7:30, toen was het nog niet helemaal vol. Het is nu 8 uur en het is lekker vol nu. En dan gaan we nog even genieten met een muziekje. En dan mag u even meeklappen op de maat van de muziek voor Hielke. 5, 3, 0, kom op! Top! De zondagavond, sfeer is er. Hielke van de multikampioen jongen 4, 9, 5. En zo houdt het dan even vol, hè? Even blijven meeklappen allemaal. Kom. Kijk, dan swingt hij. Supermooi. Bedankt, Marcia de Vries Dijkman.
afdaling van Oerstad. Zilveren sport, Martinus Werk die 1. Tom Onderweg. Brandstofpercentage 17,7. Stond zeer belangrijk punten voor de brandstofpercentage 4 is van wij. We hebben een belangrijk staansop in deze supergrote avond. Dan ben je wat opgehaald. Hopen dat het allemaal goed gaat. Bij je houden. Nina, Martins, Frank, Lee. Het is al goed slagen. De mensen op die elkaar niet achterhand. Juist, even dat. Heel superzin, heel spannendheid. En de zetten kampioen van het jaar. Dit was de zomerreis van Blomke.